Sport op Heerenveen het morgen een laatste peteer met kandidaat-trainer Jurgen Streppel. Dat bevestigt hier bron binnen de club. Streppel is nu nog trainer bij Willem II in Tilburg en maakt het seizoen ik oud. Had het peteer morgen goed verrind, maar het is bij de partijen bekend dat het roen is. Bij het Abelense stadion op het Heerenveen ziet verslagjouwer Roelof de Vries. Roelof, hoe wis is eigenlijk dat Streppel de nieuwe coach van Sport op Heerenveen wordt? Nou ja, natuurlijk wezen, dat is absoluut nog net wist dat Jurgen Streppel de nieuwe trainer is. Het komt er wel op deel dat ze morgen het laatste peteer hebben hier achter mij in het Abelense stadion. Dan zullen de laatste details geleidstrusten worden. Dit wordt duidelijk wezen. Ik ben er net precies wist van. De bestuursleden vertellen op dit tijd niet verder hoe dat nou kijk zit. Hè. Dus Luc IJzinga, maar ik technisch manager Hans Vonk, die is net van hoe het precies zit. Maar waar we wel van wat orenbron jet hoe het dan ongeveer wel zit. Ze hebben dus morgen het laatste peteer en dan verwachten wij eigenlijk wel dat het goed komt. Maar dat is nog net bekend maatje hier op het stadion dat hij het wordt. Want hij is nog wel bij Willem II. En ze willen net zo'n scenario, kijk zoals bij NEC met Brands, dat alle supporters leuk winnen. Dus die presentaties zullen pas letter komen. Ja. Wat maakt het van Streppel nou de meest geschikte kandidaat eigenlijk voor Sport op Heerenveen? Nou, de Streppel is wel een man die past dan in dat profielskets wat ze zeggen. Ik ga dat hier net formuleren, die profielskets, maar komt er wel een beetje roegwaai op deel dat ze willen graag fjouwe treien spelen, opvallend voetbal, aantrekkelijk voetbal. En dat is Streppel ik wel op zo'n man die zei van oké, we gaan wel altijd van dezelfde stijl. Zouden we Jedrik al met Verbeek praten, Ad Langeler en Streppel past eigenlijk wel een beetje in dat kader. Is Streppel dan maar tweede keuze? Ja, dat kun je voorstellen, ja. Want eerder had ik al even informeren bij GTA Verbeek. Uiteindelijk had Ad Langeler zijn, ik dacht het net. Ik had vrienden weekend nog contact met hem en hij zei, ja, oh jeetje, mag ik nou zissen antwoord Jan op de vraag waarom ik het net dacht. Nou ja, hoe moet ik dat even zo neutraal mogelijk zeggen? Het gevoel is niet goed. Die had dus nee zijn. En nu ben ze dus bij de coach van Willem II te Lanenkamer, Jurgen Streppel. Nou, morgen dus meer. Dank u wel, Roelof de Vries, voorbij het Abelense stadion voor dit moment.